Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben al het nieuws voor u op een rij gezet en we beginnen met het bericht dat bewoners van Jongbloed bezorgd zijn. Waar gaat het over? Over de rooien in de wijk. Daar is al vaker voor aan de bel getrokken, maar de rooien zijn nog steeds niet schoongemaakt en dat kan voor grote problemen zorgen, zo zeggen de bewoners. Ze hebben gezegd dat vorig jaar in juni enkele parlementariërs zijn komen kijken. Sinds die tijd is er niks meer gebeurd en met het orkaanseizoen voor de deur willen ze dat er daadwerkelijk iets gedaan wordt aan de situatie rond de rooien, want het kan helemaal uit de hand lopen. En ze brengen in herinnering in een brief aan de regering dat eerder in 2011 een bewoner van Jongbloed is overleden door hevige regenval. Ze willen nu voorkomen dat er weer problemen ontstaan en daarom smeken ze de overheid om te beginnen met het werk dat de situatie met de goten in de wijk dicht. Houd het weer in de gaten. Het gaat nog meer over het weer, want we hebben afgelopen maandag een verzoek van de regering gehad om daadwerkelijk voorbereid te zijn op hevige regenval. Tot nu toe valt het mee en laten we hopen dat het ook zo blijft natuurlijk. Niettemin laat de regering weten om de weersvoorspellingen van de meteo in de gaten te houden. Echter, de grote waarschuwingen, ook aan scholen, zijn tot nu toe gelukkig niet nodig geweest en blijft het voorlopig rustig. Een ernstig ongeluk gisteren op de Santa Rosaweg. Daarbij is een jonge scooterrijder om het leven gekomen. Op beelden is te zien dat hij slipt en daarna in aanraking komt met het wegdek en ook met een auto. De jongen is per direct overleden. De ambulance kon verder weinig voor hem doen. Het zorgde voor veel ophef natuurlijk op de Santa Rosaweg. Het ongeluk vond plaats ter hoogte van Akkerman en de politie heeft de zaak verder in onderzoek. Sylvania bezoekt Dam Pretu. De minister van Gezondheid, Natuur en Milieu, Javier Sylvania, en minister-president Pisas hebben een bezoek gebracht aan Dam Pretu. Daar is al lange tijd sprake van overlast. Er wordt vuilnis illegaal verbrand en de minister heeft al eerder deze week laten weten dat daar een einde aan moet komen. Daar zal ook harder op gecontroleerd worden. Er smult nog wel ondergronds afval, dat kan nog enige tijd duren. Ook de stankoverlast zou nog enige tijd kunnen duren. Maar de minister heeft laten weten aan de bewoners dat hij het serieus neemt en dat hij daadwerkelijk wil dat de overlast in het gebied opgelost wordt. Sint Maarten weer naar de stembus. Tenminste, de gouverneur van Sint Maarten, de heer Bailey, heeft gisteravond laten weten dat er nu een datum staat vastgesteld, 18 juli, dat er weer verkiezingen zouden kunnen worden gehouden op Sint Maarten. 19 augustus zou het huidige parlement dan moeten worden vervangen door een nieuw parlement. Het heeft allemaal te maken met het opheffen van de steun aan de coalitie door één parlementariër. Daardoor is er geen meerderheid meer in het parlement. En dus 18 dagen na de beëdiging van het kabinet Luc Merselina is er sprake van een nieuwe situatie. Enerzijds stopt deze regering omdat ze geen steun meer hebben. Anderzijds is er een nieuwe regering gepresenteerd. De National Alliance UP Party samen met Kevin Mangret. Er wordt nu gekeken of een formateur daar op korte termijn een regering van kan maken. Of dat nog weer gevolgen zal hebben voor de verkiezingen, dat is niet duidelijk. In ieder geval lijkt het erop dat de bewoners van Sint Maarten op 18 juli weer kunnen gaan stemmen. Later in deze uitzending een deel van de persconferentie die vertrekkend minister-president Luc Merselina gaf over de situatie. Tjata tevreden over het toerisme. Gisteren vond er een persconferentie plaats van enkele belangrijke spelers in het Curaçaose toerisme. Daarbij werd aangegeven dat de bezetting in april van hotels die zijn aangesloten bij Tjata in april van dit jaar ongeveer gelijk zijn aan april vorig jaar. Ligt allebei boven de 72%. Het aantal toeristen uit Nederland voerde de lijst aan en verder de Verenigde Staten komen steeds meer mensen. Maar ook bezoekers uit Canada en Brazilië komen onze kant op. De verschillende organisaties, minister van Economische Ontwikkeling en Toerisme, Tjata, CTB, CPA lieten allemaal weten dat het goed gaat met het toerisme op Curaçao en dat er wordt gestreefd om het nog steeds verder uit te breiden. De cijfers tot nu toe zijn zeer rooskleurig. Zo laten de resultaten van april zien dat er net zoveel mensen ongeveer kwamen in de hotels, maar dat er wel meer werd betaald per hotelkamer.
Een beetje fluoride is niet erg, dat is een van de boodschappen die gisteren werd gezegd in het parlement. Daar was de organisatie Un Smile Pa Curaçao aanwezig en mevrouw Savitri Rora Gonesh legde uit dat fluoride in het water juist goed kan zijn voor het glazuur voor de versterking van het glazuur van tanden en de buitenkant van de tanden. Dat is voor veel jongeren op het eiland belangrijk. Het moet wel minder dan 4 milligram zijn en niet meer, want anders kan het weer gevolgen hebben voor de botten van personen. Maar in ieder geval zei Un Smile Pa Curaçao dat er nog steeds veel te winnen is in de tandheelkundige zorg voor jongeren. En fluoride kan daarbij een middel zijn. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dan gaan we naar Bonaire, want in februari kwam er olie op enkele stranden in Bonaire. En dat had te maken met de schipbreuk bij Trinidad en Tobago. De regering van het Caribische eiland heeft nu laten weten dat er nog steeds niet duidelijk is wie verantwoordelijk is voor het schip dat olie vervoerde en dat doormidden brak, waardoor er heel veel olie op Trinidad en Tobago kwam op de stranden, maar bijvoorbeeld ook op Bonaire. De kosten zijn opgelopen tot $30 miljoen. En dat kan nog verder oplopen, maar wat het eiland vooral verontrust is dat nog steeds niet duidelijk is wie verantwoordelijk is voor de ramp met het schip. Het parlement van Aruba zal aanstaande vrijdag opnieuw praten over het openstellen van het huwelijk voor mensen van hetzelfde geslacht. Op 8 mei werd er al over vergaderd, toen staakten de stemmen met 10-10. Het is de vraag wat er nu gaat gebeuren, nu het parlement opnieuw hierover gaat stemmen. Opvallend is dat een van de parlementariërs die op 8 mei tegenstemde, oud-minister-president Mike Ewan, naar alle waarschijnlijkheid vrijdag niet aanwezig zal zijn. Dat betekent dat er dus minder mensen zijn die tegen het voorstel kunnen stemmen. Aan de andere kant, Shalini Tromp-Lee van de partij MAP heeft zich de vorige keer onthouden van een stem. Dus zeer de vraag of zij alsnog nu wel gaat stemmen of dat ze nog steeds niet gaat stemmen. In ieder geval, aanstaande vrijdag wordt duidelijk of er een akkoord of een meerderheid in het Arubaanse parlement is voor het openstellen van het huwelijk voor mensen van hetzelfde geslacht. Als dat niet gebeurt, dan moet het bij een nieuwe behandeling het wetsvoorstel helemaal opnieuw behandeld worden. Dan gaan we naar Sint Maarten. Ik gaf het al aan, Luc Merselina. Hij is beëdigd op 3 mei als minister-president. En nu heeft zijn regering al geen meerderheid meer in het parlement. Hij gaf een persconferentie samen met het team, de andere ministers van het kabinet Marcelina. En daar gaf hij aan dat hij geen andere keuze heeft dan het uitschrijven van verkiezingen. Dat doet formeel de gouverneur, maar volgens Merselina is er geen andere keus. En hij riep de mensen op daadwerkelijk dan goed na te denken op wie ze gaan stemmen. Kies je voor de mensen die hun eigen belang boven dat van het belang van Sint Maarten stellen. Daar kunnen we nu bij de komende verkiezingen iets aan doen, zo legt Merselina uit. I have invoked yesterday Article 59 of the Constitution of Country St. Martin, and I have sent Article 59 in a decree to the governor
for ratification for us to be able to dissolve Parliament, for us to be able to organize a snap election as soon as possible for country St. Martin. It was a difficult decision and challenge for the Prime Minister to do that, but I do believe the situation that the people of St. Martin are in now, the suffering and the challenges of the people of this country, there is no other option to show politicians with the formula of actually functioning by putting self above country, leave egoism control them, greediness control them. Dit is the moment that I am handing over a tool to the people of this country for them to decide what they will do with those politicians the moment they are going to mandate him in the nearby future when we organize this snap election. En dan gaan we naar Mexico. Daar is sprake van een zeer ernstige situatie met de brulapen. Door de hevige hitte in Mexico zijn er tientallen van deze apen uit bomen gevallen en overleden. Vrijwilligers haasten zich nu om voedsel en water in de bomen te hijsen in het snikhete zuiden van Mexico. Voor tientallen brulapen kwam die hulp dus te laat. En dat heeft te maken met de hoge temperaturen. De apen kunnen niet tegen de temperaturen die nu in Mexico zijn. Soms zitten ze in de bomen van zo'n 20 meter hoogte. En als ze flauw vallen, vallen ze naar beneden en komen ze te overlijden. Het is een ernstig probleem en veel vrijwilligers zijn bezig om te zorgen dat de apen toch water en fruit krijgen. Het Mexicaanse ministerie van Milieu heeft gezegd dat het onderzoekt of de extreme hitte de apen doodt, met lopende studies om een virus of ziekte uit te sluiten. Mogelijke oorzaken zijn onder meer hitteslag, uitdroging, ondervoeding of het besproeien van gewassen met pesticiden. Dat kan ertoe leiden dat de apen minder sterk zijn en daardoor eerder flauw vallen. Het is in ieder geval een treurige situatie, zoals u ook op de beelden ziet. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.